Geliefde, ik groet u heel hartelijk in de naam van onze Heer Jezus. Het is goed om weer bij elkaar te zijn, om samen na te denken en te praten over opwekkingen in de geschiedenis van de christelijke kerk. Ons onderwerp vanavond is opwekkingen in de 19e eeuw. Dat wordt het eerste deel. Er zijn zoveel opwekkingen geweest in de 19e eeuw. Dus we gaan dat in 2 delen doen. En de eerste hebben we als ondertitel: Zie, ik kom spoedig. Zie, ik kom spoedig. Hartelijk welkom bij deze lezing. De vorige keer spraken we over de opwekking in Herrnhut. We hebben gekeken naar een opwekking die begon in een kleine geloofsgemeenschap, maar daarna een geweldige invloed heeft gehad in de hele wereld. Inclusief ons geliefd land, Suriname. Opwekking is heel belangrijk. Het is goed om opwekkingen te bestuderen in de geschiedenis. Eigenlijk ook al in Gods woord zouden we die kunnen bestuderen. Voordat we verder gaan wil ik een iets uitgebreidere uitleg voorhouden van wat eigenlijk een opwekking is. En dat doe ik met een citaat van Edwin Orr. Hij was een heel bekende evangelisch theoloog die heel veel onderzoek heeft gedaan naar opwekking. Hij heeft verschillende boeken geschreven over het onderwerp. En hij zegt het volgende over opwekkingen. Hij zegt: een evangelische opwekking is een beweging van de Heilige Geest. Toch? Een beweging van de Heilige Geest die een heropleving van het Nieuwe Testamentisch christendom in de kerk van Christus en in de daarmee verbonden gemeenschap teweeg brengt. Dus hij zegt dus dat het bij een opwekking gaat om een heropleving van het Nieuw Testamentisch christendom. Dus we gaan terug naar het Nieuwe Testament, naar het christendom van het Nieuwe Testament. En hij zegt, en dat doet zich voor in een kerk, maar ook in de gemeenschap waar die kerk zich bevindt. Maar hij legt verder uit, hij zegt, zo'n ontwaken, dus zo'n opwekking, kan een individu op een bijzondere, buitengewone manier veranderen. Kunt u zich nog herinneren, de vorige keer sprak ik over Johannes Arabi. Die had ook zo'n persoonlijke opwekking en dat heeft zo'n bijzondere verandering gebracht in zijn leven. Of het kan een grotere groep gelovigen treffen, of het kan een gemeente of de kerken in een stad of district in beweging brengen. Of het hele lichaam van gelovigen in een land of zelfs een continent. Ja, zelfs het grotere lichaam van gelovigen over de hele wereld. Dus een opwekking kan een individu raken, een grote groep gelovigen, een gemeente of kerken, maar ook het hele lichaam van Christus in een land, een continent of zelfs over de hele wereld. Hij zegt verder, de uitstorting van de geest doet de kerk herleven. Laat de massa en brengt een beweging van ongelovigen die zich aansluit bij het christelijk geloof. Dus het doet de kerk herleven, het raakt de massa en het brengt ongelovigen in beweging, zodat zij zich aansluiten bij de christelijke gemeente. De herleefde kerk wordt ertoe bewogen zich bezig te houden met evangelisatie, onderwijs en zelfs sociale actie. Nou, tot zover de toelichting van Orr. Dus het gaat bij een opwekking om een bijzondere beweging van de Heilige Geest. Opwekkingen komen in de donkere momenten van de kerkgeschiedenis voor. Die momenten waarbij het duidelijk is dat mensen geen veranderingen kunnen tot stand brengen. In de toestand van een persoon of van de kerk, het christendom in het algemeen. Zo was het in bijbelse tijden, maar zo is het ook in de kerkgeschiedenis geweest.
De 19e eeuw was een bijzondere eeuw. In de studie van de zending wordt de 19e eeuw genoemd de grote eeuw van de zending. Een schrijver die heel veel heeft geschreven over de zendingsgeschiedenis zegt het volgende. Hij zegt, nooit eerder in een periode van gelijke lengte was het christendom of enige andere religie voor het eerst tot zo'n groot gebied doorgedrongen als in de 19e eeuw. Dus het is voor het eerst dat een religie voor dat betreft, of een godsdienst, voor het eerst is het doorgedrongen in zo'n korte periode in zo'n groot gebied. En hij zei verder, nooit eerder hadden zoveel honderdduizenden vrijwillig van hun middelen bijgedragen aan de verspreiding van het christendom of zelfs een andere religie. Dus de 19e eeuw was heel bijzonder. Een geweldige geografische uitbreiding van het christendom, maar ook christenen die ontzettend veel hebben geïnvesteerd in de verspreiding van het evangelie. De wereld werd veranderd. De wereld zoals we die nu kennen is tot stand gekomen ook vanwege de zendingsinspanning van de christelijke kerken, vooral in Noord-Amerika en Europa naar andere delen van de wereld. Zendelingen verlieten hun huizen in het westen, dus Amerika en Europa, om te dienen in Afrika, Azië, Latijns-Amerika en de Stille Oceaan. Het bijzondere in die tijd is dat er werden zendingsgenootschappen opgericht om zending te bedrijven onder de onbereikte bevolkingsgroepen. Er werden bijbelgenootschappen opgericht om de Bijbel te vertalen, te drukken en te verspreiden in verschillende talen. En dit alles kwam als gevolg van de opwekkingen van de 19e eeuw. Maar laten we eerst kijken naar enige achtergronden. Hoe was de situatie in de 19e eeuw? Of dingen die ertoe geleid hebben dat die opwekking tot stand is gekomen. Er waren donkere tijden die voorafgingen aan de tijd van de opwekkingen. Een evenement dat een invloed had op gelovigen in die periode was de grote aardbeving in Lissabon. En die aardbeving vond plaats op 1 november 1755. Het was een bijzondere aardbeving. Die dag was volgens de Rooms-Katholieke traditie de dag van alle heiligen. En iets voor 10 uur in de ochtend kwam de grote aardbeving, een tsunami, die het leven kostte aan tienduizenden. Veel mensen begonnen toen vragen te stellen over een God die juist op zo'n speciale dag van de kerk zoiets kon toelaten. Europa en Amerika werden tegen het einde van de 18e eeuw onrustig op politiek gebied. Dus ook op politiek gebied waren er onrusten. In Amerika vond de Amerikaanse revolutie plaats. De verschillende Britse koloniën die in Noord-Amerika waren, vochten van 1775 tot 1783 tegen de Britten en verwierven hun onafhankelijkheid. Dus Amerika was ooit een kolonie van Engeland en zij vonden zo hun onafhankelijkheid. In Europa waren het de Fransen die een revolutie tot stand brachten. De macht van de rijken en vooral de geestelijke van de kerk werd tijdens deze revolutie doorbroken. De Fransen wilden voortaan vrijheid, gelijkheid en broederschap. Allen moesten gelijk zijn voor de wet. En die revolutie heeft verschillende dingen tot stand gebracht. En het had ook een invloed op geestelijk gebied. Niet alleen in Frankrijk, maar ook in de rest van de wereld. Europa en Noord-Amerika zaten geestelijk gesproken, waren ze in het diepe dal. Het deïsme heerste in die tijd waarbij mensen geloofden in een God, maar hij heeft de wereld geschapen en daarna heeft hij zich teruggetrokken
geef ik het vrij weer. En hij bemoeide niet met het dagelijks gebeuren van deze wereld. En de mensen die deden maar wat zij wilden. Wat er ook gebeurde is dat in die tijd die landen in deze continenten, die hadden ook hun eigen staatskerken. Elke land had zo zijn eigen staatskerk, misschien de een Luthers, de een hervormd. Die waren dan de officiële kerken van die landen. Maar wat er gebeurde, mensen gingen naar de kerk omdat men dat deed. Maar niet omdat er sprake was van een bewuste keuze voor Christus en dat men daardoor tot de kerk wilde toetreden. Natuurlijk waren er uitzonderingen, maar dat was de situatie. Het geestelijk leven was daardoor weer op een laag niveau. Net zoals het was in die periode voordat de pietisten begonnen, zoals we zagen in de vorige lezing. Natuurlijk begonnen mensen zich vragen te stellen. Waren de aardbeving in Portugal en de politieke en maatschappelijke ontwikkelingen in de wereld een aanwijzing van God? Een teken van de eindtijd? Een vervulling van Bijbelse profetieën? Hoe hebben de christenen daartegen aangekeken? In die tijd zochten gelovigen Gods aangezicht. In Europa begonnen volgens sommigen in rond 1791 de tweede grote opwekking. Deze opwekking had geleid tot vernieuwing van de geestelijke koude nationale kerken. De nationale kerken waarover ik eerder sprak, die geestelijk gesproken koud waren geworden, die beleefden een vernieuwing. Maar de mensen bleven niet in de kerken. Integendeel, zij richtten onafhankelijke en vrije kerken op en ook vergaderingen van gelovigen. Dit werk van de Heilige Geest, die op verschillende plaatsen gelijktijdig en onafhankelijk van elkaar plaatsvond, kende verschillende elementen. Het waren bijzondere tijden. Christenen die deel uitmaken van deze vernieuwing benadrukten een aantal dingen. Eén, ze benadrukten, net als de pietisten, een persoonlijke geestelijke ervaring door de Heilige Geest. En tweede, zij legden de nadruk op het gezag van de Bijbel, het woord van God, het geïnspireerde woord van God. Want in die tijd waren er mensen die begonnen te benadrukken dat de Bijbel het woord van mensen was, gegeven door mensen en niet gezaghebbend was. En tijdens de opwekking kwam juist dit naar voren van de Bijbel is het woord van God en het is gezaghebbend. Zonder dat deze gelovigen wettisch werden. Ze vermeden wat wereld was, dus eigenlijk ze zonderden zich af van de dingen die er gebeurden in hun tijd. Want de toestand in de kerken was van die aard dat mensen ook maar meegingen met van alles wat er in de wereld gebeurde. En deze christenen, die deden dat niet. Ze gingen niet mee, maar ze stichtten geen christelijke steden. Ze waren te midden van de wereld, maar ze bleven daar anders. Zij legden de nadruk op christelijke activiteiten. Maar daarbij predikten ze wel de noodzaak van de geestelijke vernieuwing. En tenslotte legden ze de nadruk op de spoedige terugkeer van de Heer Jezus, zonder daarbij hun dagelijkse verantwoordelijkheden te vermijden. En dit laatste, daar zullen we een nadruk op leggen vandaag in deze lezing. Daar zullen we kijken welke invloed dat heeft gehad. Maar er waren ook op andere gebieden waar de opwekking een vernieuwing en verandering heeft gebracht. De opwekking leidde tot sociaal-maatschappelijke veranderingen. Eén voorbeeld, u weet dat er in die tijd er nog de slavernij was in de koloniën van Engeland bijvoorbeeld. Maar tijdens de opwekking rond 1808 vond de afschaffing van de slavenhandel plaats. En het waren de gelovigen die uit deze opwekkingen waren voortgekomen, die dat hebben benadrukt en ervoor hebben gestreden en gevochten dat je een medemens niet op die manier kon behandelen. En het leidde uiteindelijk 25 jaar later tot de afschaffing van die verschrikkelijke, afschuwelijke slavernij in de Engelse koloniën
In andere, de Franse en later ook de Nederlandse, gebeurde dat veel later. Een andere ding dat gebeurde ook in deze periode waren bijzondere zendingsactiviteiten. En toen begon men eerder, de zending van de EBG bijvoorbeeld, daar ging de enkeling er naartoe. Die personen ze hadden geen zendingsorganisatie, waardoor ze werden uitgezonden. Maar tijdens deze tweede opwekking waren er zendingsorganisaties die zendelingen uitzond naar andere delen van de wereld. Maar gaandeweg verder in de opwekking merkten we dat de mensen vonden van nee, je kan je niet afhankelijk stellen van een zendingsorganisatie. Je moet vertrouwen op de Heer. Toen kwam wat men noemde de beweging van de geloofszending. God heeft mij geroepen, Hij zal voor me zorgen. Ik ga in geloof en ik ga zo de Heer dienen. En er zijn verschillende die zo de Heer, de zending in zijn gegaan. Maar zoals ik al eerder zei, een van de belangrijke dingen in deze opwekking was de nadruk op de spoedige wederkomst van de Heer Jezus. De studie van Gods woord kreeg bijzondere aandacht. En gewoonlijk, geliefden, levert een opwekking geen nieuwe leer. Mensen komen niet ineens met een nieuwe leer die nooit eerder was verkondigd. Zij brengen de gelovigen juist terug naar Gods woord. En meestal wordt een bepaalde leer benadrukt, een bepaalde leer krijgt aandacht. En zo was het tijdens deze tweede opwekking. Ging het om de spoedige wederkomst van de Heer Jezus en het herstel van Israël en de terugkeer van de Joden naar hun eigen land. Die kregen onaandacht tijdens deze opwekking. Dit onderwerp was op de achtergrond geraakt voor vele christenen. En natuurlijk kan je dat begrijpen, want op een gegeven moment wanneer mensen zo'n nadruk leggen op de staatskerk en wat er in de staatskerk gebeurde en de koning en de politieke leiders die bijzondere nadruk hadden, aandacht kregen, dan lette men meer op de politieke ontwikkelingen, de politieke leiders, dan zich te richten op de wederkomst van de Heer Jezus. Maar de opwekking bracht daarin een verandering. En dan zien we eigenlijk 3 dingen die er gebeuren. Die de aandacht opnieuw hebben laten richten op de wederkomst van de Heer. 1 is een boek dat gepubliceerd werd. En het is een boek over de eindtijd. En het werd geschreven door iemand, Juan Josaphat ben Ezra. Hij was een bekeerde Jood die christen werd en hij werd een priester, een Jezuïte priester. Hij stond bekend onder de naam Lacunza. Maar hij schreef een boek over de wederkomst van de Heere Jezus. Dus dat was een van de dingen, dat boek. En een tweede was de conferenties die dan gehouden werden, waarbij gelovigen samenkwamen om de eindtijd te bestuderen. Een van ze was de Albury Park conferenties. Gelovigen uit verschillende kerkelijke achtergronden. Dus het was niet iets van een denominatie. Maar deze gelovigen kwamen uit verschillende van de staatskerken. En die kwamen alle bij elkaar met het verlangen om Gods wil te weten, te kennen, met betrekking tot de eindtijd. En bij deze conferenties werden dan de studies gehouden over de eindtijd. En het boek van Ben Ezra speelde tijdens deze conferentie een belangrijke rol. De gelovigen vroegen zich af hoe ver ze nog waren in de periode van de 70 weken van Daniels profetieën in Daniel 9. Of de andere profetische hoofdstukken in hun dagen, of ze al vervuld waren. In het bijzonder Daniel 7 en Openbaring 13. Dus dat waren dan belangrijke teksten. Daniel 9 over de 70 weken. En daarna ook Daniel 7 en dan Openbaring 13 vooral over de antichrist. Men wil weten of die dingen al in hun dagen gebeurden. En de derde was ook een serie conferenties, maar die worden de Power Court Conferences genoemd. De Albury Park Conferentie werd voor het laatst in 1830 gehouden,
Maar de onderwerpen over de eindtijd bleven gewoon in de belangstelling. Dus van 1831 tot 1833 werden er ook weer de conferenties gehouden. Met de bedoeling om weer over de eindtijd te praten, over de geestelijke gaven, over de corrupte staat van het christendom in hun dagen, de 1260 dagen in de profetieën, en of de kerk door de verdrukkingen zal gaan en of er een persoonlijke regering van Christus komt op aarde. Ik zei u al eerder, de verschrikkelijke dingen die waren gebeurd in Europa, waaronder die aardbeving in Portugal, vond men is dat al de verdrukking. Gaan gelovigen deze dingen dan op aarde meemaken? Iemand die een belangrijke bijdrage heeft geleverd bij de studie van de eindtijd in die dagen was William Miller. Ik noemde dat boek al van Lacunza, maar daarnaast heeft de studie van Miller een belangrijke rol gehad. Laat me toch iets meer vertellen over Miller. Miller werd geboren in Amerika in 1782. Na zijn bekering in 1816 werd hij een serieuze student van de Bijbel. En in de jaren 1820 kwam hij tot het inzicht dat wat bekend staat als een premillennialisme. Dus een premillennialisme, dat is dat de Heer Jezus gaat komen voordat hij een 1000-jarig rijk gaat vestigen op aarde. Dus de Heer Jezus gaat komen en daarna gaat hij een rijk vormen op aarde, 1000 jaren, waar hij zelf als koning gaat regeren. En op basis van zijn Bijbelstudies concludeerde hij dat de wederkomst van Christus zal plaatsvinden, let wel, tussen 21 maart 1843 en 21 maart 1844. En je vraagt je af, waar heeft hij dat vandaan gehaald? Nou, dat zegt hij, heeft hij gehaald uit de Bijbel. En dat was uit Daniel 8, vers 14. Ik lees u dat vers voor uit Daniel 8, vers 14. Daar staat, en hij zeide tot mij, 2300 avonden en morgens, 2300 dus. Dan zal het heiligdom in rechten hersteld worden. 2300 dagen. 2300 dagen, zei hij. Nou natuurlijk, dan moet je dat dan als student van de Bijbel dan gaan uitrekenen. Hij concludeerde dat de 2300 dagen in het vers geen gewone dagen waren. Het waren profetische dagen die jaren voorstelden. Eén dag stelt dan een jaar voor. Deze 2300 profetische jaren begon dan met de herbouw van de tempel. En dat was 457 voor Christus. Ik maak u een beetje moe met de jaartallen, maar het komt goed. En hij zegt, als je daarop nog 2300 jaren optelt, dan kom je dan uit op 1843. Daarom, zegt hij, moet de wederkomst van Christus dan plaatsvinden tussen 21 maart 1843 en 21 maart 1844. Dus hij heeft het keurig uitgezocht. Miller begon in 1831 zijn visie in het openbaar te prediken. 2 jaar na zijn openbare optreden kreeg hij officieel toestemming van de baptisten om te prediken en werd een baptistenpredikant. Millers uitleg van de profetieën vond ingang bij mensen uit verschillende kerkelijke achtergronden. Natuurlijk zijn prediking over de wederkomst van de Heer. Hij predikte op vele plaatsen en schreef verschillende artikelen die later in boekvorm waren verschenen. Verschillende Bijbelstudietijdschriften publiceerden de boodschap van de spoedige komst van de Heer die Miller predikte. Miller bereikte op deze manier tienduizenden en duizenden mensen kwamen tot bekering. In een periode van 12 jaar hield Miller 4500 lezingen over de advent, over de wederkomst.
voor 500.000 mensen. Tegen mei 1844 werd geschat dat er 5 miljoen exemplaren van publicaties over de wederkomst werden verspreid. 5 miljoen in zo'n korte tijd. Maar geliefde, die boodschap was correct. Die boodschap over de wederkomst was correct. Maar ook tijdens een opwekking kunnen mensen fouten maken. Want de Heer is niet gekomen in 1843 of 1844. Toen de Heer niet was teruggekomen zoals Miller had aangekondigd, beleed hij zijn fout. Op 2 mei 1844 keek Miller terug naar de gebeurtenissen en zei het volgende. En ik citeer Miller. Hij zei, als ik opnieuw mijn leven moest leven, met hetzelfde bewijs dat ik toen had, om eerlijk te zijn tegenover God en mensen, zou ik moeten doen wat ik had gedaan. Dus hij geeft toe, dus wat hij had gedaan, het is niet gewoon uit zijn duim gezogen, zei hij. Hij heeft het woord bestudeerd en hij kwam echt tot het inzicht van, dat moest er gebeuren. Hoewel tegenstanders zeiden dat het niet zou gebeuren, droegen zij geen zwaarwegende argumenten aan om het tegendeel te bewijzen. Het was bij hen blijkbaar giswerk. En ik dacht toen en nu dat hun ontkenning meer gebaseerd was op een onwil voor de Heer om te komen dan op argumenten die leidden tot een dergelijke conclusie. Dus die mensen die zeiden, hij heeft verkeerd werk gedaan, hebben niet aangewezen van, maar waarom is je uitleg verkeerd? Hij zegt, die mensen wilden niet dat de Heer zou terugkomen. Ook vanwege hun levensstijl wilden ze niet veranderen. Hij zei verder, ik belijd mijn fout en erken mijn teleurstelling. Toch geloof ik nog steeds dat de dag des Heren nabij is. Zelfs aan de deur staat. En ik spoor u aan, mijn broeders, om waakzaam te zijn. En niet die dag, en dat die dag u niet onverwacht zal overkomen. Hij was iemand die heeft gewezen op de wederkomst van de Heer. Naast Miller waren er ook andere studenten van Gods woord die tot andere inzichten waren gekomen met betrekking tot de wederkomst van de Heer. En een van hen was John Nelson Darby. Darby gaf geen dag en jaar van de wederkomst zoals Miller. Maar de onderwerpen die hij aanhaalde waren wel onderwerpen die te maken hadden met de wederkomst. We merken dus dat bij deze opwekking in het bijzonder de nadruk teruggaan naar de Bijbel was heel belangrijk. En teruggaan naar het woord van God en wat het woord zegt over de eindtijd. Dus het was een opwekking met een nadruk op de wederkomst. En enkele van de dingen die dan werden aangehaald waren onder andere het volgende. Israël en de kerk verschillen van elkaar. U weet, er is een tijd geweest dat de kerk Israël, de kerk zag de kerk als een geestelijke Israël. Dus Israël, God heeft afgedaan met Israël en in plaats van Israël is de kerk nu gekomen en de kerk is de geestelijke Israël. Alle beloften die God in het Oude Testament aan Israël had gegeven, waren volgens hen overgegaan naar de kerk in het Nieuwe Testament. Maar in deze periode van de opwekking zegt nee, God heeft die belofte gegeven aan zijn volk Israël. Hij zal zijn belofte nakomen aan Israël en de kerk is geen geestelijke Israël. Een ander punt was dat God zijn relatie met Israël weer zou herstellen en zou Israël terugbrengen naar het land Israël. En dat zou gebeuren aan het begin of vooraf aan de grote verdrukking. En u moet weten dat deze dingen waren gezegd ruim jaren, 100 jaar, voordat Israël in 1848 de staat Israël hersteld werd of Israël terug het land kreeg. Een ander onderwerp was ook dat er een opname van de gemeente gaat plaatsvinden. De Heer Jezus zal komen voordat er een grote verdrukking komt over de aarde. En waarbij een antichrist zal optreden, een letterlijke antichrist.
maar dat de gemeente zal worden weggerukt voor die periode. Dan zullen de gelovigen altijd bij de Heer Jezus zijn. Ten slotte werd er ook benadrukt dat na de grote verdrukking de Heer Jezus terugkomt met de gemeente die hij tijdens de opname van de gemeente had opgenomen in heerlijkheid. De gemeente zal dan de Heer vergezellen naar de aarde, waar de Heer dan letterlijk zal regeren 1000 jaren als koning op aarde. Hij zal vanuit Jeruzalem 1000 jaar heersen op aarde. Dat waren dan onderwerpen die uit de christelijke kerk op de achtergrond waren geraakt. De wederkomst van de Heer. De Heer komt spoedig, werd er gezegd in die tijd. Geliefden, ook tijdens deze opwekking zien we een aantal dingen. 1. Er werd de nadruk gelegd op het gezag van de Bijbel en de studie van Gods woord. En ik geloof dat dat ook voor ons belangrijk is, dat wij als christenen teruggaan naar het woord van God. Om het woord van God te gaan bestuderen. Het woord te gaan lezen, zodat we inzicht krijgen in het woord. Bij de beweging, de eerste beweging waarover we het hadden de vorige keer, daar zagen we de nadruk op gebed en het woord. Maar het gebed had dan de voortouw. Bij deze was er ook gebed. En de studie van het woord kreeg de nadruk. Een ander onderwerp was, de gemeente werd gezien als het lichaam, maar gevormd door individuele gelovigen. Er werd weer een nadruk gelegd op de plaats van de individuele gelovigen. Ze waren allemaal belangrijk. Het gemeentelijk leven werd los van de georganiseerde kerken beleefd. Want men vond de georganiseerde kerken waren dood, ze waren geestelijk dood. En de gelovigen kwamen bij elkaar samen, soms in huizen, om samen ook bijvoorbeeld het avondmaal te vieren. En dat kwam in die tijd van de opwekkingen. De Heilige Geest gebruikte de individuele gelovigen, niet de mensen die een theologische opleiding hadden gevolgd, maar een aantal van deze mensen waren eenvoudige gelovigen die het woord hadden bestudeerd en die samenkwamen om elkaar te bemoedigen en de Heer te zoeken. Er werd een nadruk gelegd op geloof als vertrouwen op God en niet in een systeem door mensen ontwikkeld. Ik noemde al eerder de geloofszending, waarbij er een nadruk werd gelegd op het vertrouwen op God om te voorzien in onze behoeften. Geliefden, ik wil nu, voordat we dan eindigen, ook kijken naar een paar problemen die we vinden bij opwekkingen. De vorige keer ben ik niet daarop ingegaan, maar meestal bereidt een opwekking Gods volk voor op problemen die er zullen komen. Een ander aspect is dat opwekkingen soms, dat er dingen kunnen gebeuren in de opwekking die helemaal verkeerd gaan. Ik noemde al, dat van een nadruk op de wederkomst van de Heer is een werk geweest van de Heilige Geest. Maar er zijn dan ook in die periode mensen geweest die dat hebben genomen en hun eigen weg zijn gegaan. En ook dat de duivel ook mensen op een dwaalspoor brengt. Als je die periode zou bestuderen, wat we nu niet verder gaan doen, dan merk je hoeveel stromingen er zijn gekomen. Mensen die dan kwamen met nieuwe openbaringen. Alsof God hun een nieuw woord heeft gegeven, een nieuw boek. We kennen uit die periode het boek van Mormon. Dat er dan is gekomen dat mensen dan zeggen het is een nieuwe openbaring geweest van God. Tijdens een opwekking geeft God geen nieuwe openbaringen die er niet zijn in de Bijbel. Het is een vernieuwing, een teruggaan naar wat we gezien hebben in de tijd van het Nieuwe Testament. En zo ook tijdens deze bijzondere opwekkingen aan het begin van de 19e eeuw. De Heere heeft grote werk gedaan in een koude, geestelijke klimaat in Europa en Amerika. Heeft God gelovigen opgewekt die opkwamen voor wat ze geloofden. En als het ging om maatschappelijke dingen, hebben gezegd van dat van je medemens kan je niet zo behandelen. Je kan een mens niet houden in slavernij. En deze gelovigen hebben daartegen gestreden. Zij hebben ook de kerk eigenlijk erop gewezen. Onze taak is niet om hier de politieke leiders te helpen om een betere wereld hier te maken.
Onze taak is om de wederkomst van Christus te verwachten, die dan in deze wereld veranderingen zal brengen. Maar zij hebben wel hun verantwoordelijkheden gekend in deze wereld. En zij hebben hun plaats ingenomen en ze waren tot zegen. Met Gods wil, als we de volgende keer kijken naar het vervolg van de opwekkingen, zullen we daar verder op ingaan. Geliefde, God zegen. En ik bid dat er ook in ons land de Heilige Geest op een bijzondere manier zal werken. Ons terug zal brengen naar het woord van God. Ons meer dan ooit zal brengen naar het gebed. Ons zal laten verootmoedigen van de fouten die wij maken als christelijke kerk in ons land. Zodat wij ook in onze dagen een verandering, een vernieuwing, ja wie weet, een opwekking zullen meemaken. God zegen.